Je ziet mijn mensen hoe ze zien met. Jack, wat ben je wat? But I don't know. I don't speak Afrikaans. English. What's your name? Yeah, Precious. Yeah. So I'm gonna ask you a question. How will you rate yourself out of 10? How smart are you? What do you say? How smart are you out of 10? How smart? 1 to 10. Yeah, smart. Smart, yeah, smart. No, How man. smart? How smart? Yeah. So, if a plane flies from Durban Yeah. to Cape Town, but the plane crashes in the middle, in the sea, where do they bury the survivors? No. I don't know anything, my brother. I don't want to lie. I don't know anything. Yeah, man. No, no. Yeah, I don't know. The plane flying Yeah. from Durban to Cape Town. To Cape Town. In the plane crashes in the middle. Yeah. Where do they bury the survivors? It's easy. No, it's not easy, man. We have another question. What goes up but never come down? What goes up But never comes down. but never come down? Yo, that is a difficult question, my brother. Guess. What goes up but never comes down? Never come down. Yes. Yo. Ah. Okay. Hoe snel is het? Baie slim. Okay, we gaan nou zien. Kijk na, als een plane vliegt van Durban af naar Kaapstad toe. En die plane valt in die middel, in die water. Waar begraven de survivors? Waar begraven hulle survivors? Je moet baie slim zijn. Hy ken nie, hy vraag nie. Ja, dan wil weer zien. Die plane vliegt van Durban af, die van een Kaapstad. Maar het valt in die middel. Waar begraven de survivors? Op 'n klein bootjie. Huh? Op 'n klein bootjie. Op een klein bootje. Hy sê boot, hy ry nie 'n boot. Hy man. Hy dingetjie. Okay. Hij is nou al baie slim man, hij is slim. Zadan doet. Hoe is de muziek? Ja. Ja, okay. Is nog een nou. Wat gaat op? Maar kom je weer af? Ja, ouderdom, ja. Okay, kwai. Kijk, nou zie je van mij gewoon iets vandaag. Hij is een boot TikTok man, ik vraag van allemaal die. Zie je achter mij nou? Je gaat weer zien. Goeie gegons, gemaakt voor goed gedachtes. Waarom zeg weer? Goeie gegons, gemaakt voor goed gedachtes. Goeie gegons, gemaakt voor goede gedachtes. Is verkeerd. Okay. Kwai. Als je zo nog iemand gekregen. Wat dacht je? Je gaat een paar vragen af, Ankel. Als een plane vliegt van Durban van Durban naar Kaapstad, ne? Van Durban naar Kaapstad, maar die plane valt in die middel, in die sea. Nou waar begraven alle die survivors? Ik zal het. Die plane vliegt van Durban naar Kaapstad. Die plane crasht in die middel. Waar begraven die survivors? Hij gaat het eindelijk. Ik weet, hij gaat het eindelijk. Ik weet maar wie echt gaat. Ik weet, hij gaat het eindelijk. Wie gaan we dan? Die boeren gaan het eindelijk. Oh, Ankel zei de boeren gaan te dan. Die boeren, die politie. Dat doen al een week, ja. Ik heb nog een vraag. Wat gaat op? Kom je weer af in? Airplane. Een airplane.
Als je iets op aarde en als iets van ons. Wat gaat op en je komt weer af. Nee, wordt hard als ik kan. Yo, anggo siya sa atas dia kan. Ik had ja zo'n cake doen. Anggo siya daar zo nog keek toe. Hij is goed. Oké, hij is al. Als een plane vliegt van Durban naar Kaapstad. Maar die plane vallen in Merle, maar dan is hij. We hebben begraven die survivors. Onder de zee. Wanneer is hij? Ja. Denk een beetje dieper, denk dieper. Waar begraven die survivors? Die survivors kan misschien begraven worden. Ala kan niet survive met hoe gaat dat maar? Hij is kwijt. Is nog een. Wat gaat op? Maar kom je af, hè? Kan niet afkomen. Ja, gefokt man. Wat is die maar? Het is nee, mijn lach in mijn bloemen. Ja, ik heb eet man. Daarom ik wil mensen vertakken. Het is like iets wat. Het gebeurt elke jaar. Bij allemaal. Het gebeurt elke jaar. Nee, ik heb het beetje idee, maar ja, ik heb die dingen zijn nou op doen, maar ik kan hem niet iets brengen. Je gaat heen. Een man zijn geboortedatum. Mooi Like, is gebeurd. Toen je geboren is het, maar het gebeurt elke jaar. Ons vier het. Dat gaat op, dan kom je weer. Geboortedatum. Ja, gaat sinds. Op. Nee, zeg hoe wie jij wil doen. Wat gaat op? Nee, je komt de geboortedatum. Zie je? Hoe is het geboren? Nee, nou. Je gaat een antwoord geven. Hoe is het geboortedatum? Hoe is het jaargetal? Maar. Jo. Je gaat de antwoord zien als ik naar je zie, joh. Als zo ja, maar wat is het? Als een zeker getal. Wat gaat op, dan kom je weer af. Dat zit die jaren. Fuck, zeg het man. Ga je op? Oh, nee. Is een man zijn ouderdom? Ja, hij is al. Hij is. Wat is man zijn naam? Una. Oké. Kijk, hier zijn vragen. Nou. Als een plane vliegt van Durban naar Kaapstad, maar die plane vallen in Merle, beneden de zee. Waar begraven de survivors? Denk jij zal uit kan komen? Alles daar onder zee blij. Hij is al. Zal er een zee blijven? Ja. Eerst dag. Survivors zal uitkomen. Niemand zou surviven. Niemand zou overleven. Je gaat nog weer een keer. Plane vliegt van Durban af naar Kaapstad toe. Die plane crashen in Merle, zien ze? En die moeder van die toeplek. Ja. Waar begraven de survivors? Dat kan niet zo. Mensen wat liever begraven. Waarom? Waar wil je dat doen? Nee. Begraven mensen wat liever. Oké, kwai. Ga je antwoord? Wat is je antwoord? Zij kan niet mensen begraven wat liever niet. Oké, kwai.
Nog een vandaag. Ze moet zich het lieken allemaal kinderen. Maar het gaat op. Maar kom je af. Mensen wat doodgaan. Mensen wat doodgaan joh. Dat is mooi man. Je ouderdom. Ouderdom. Hm. Denk nog een beetje? Denk nog. Zie maar, ze wordt langs, dat kan je. Nee, hij is ouderdom man. Hij moet gaan zitten gewoon joh. Maar ja.